Ja? Ik ben gewoon voor een dagje een beetje met elkaar zo. Zonder gezeik en gezeur. dat zit toch hier aan? Ja. 5, 4, 3, 2, 1. Afgelopen maanden hebben veel kinderen in Zeeuws-Vlaanderen meegedaan aan de mini-Ropa-run. Als laatste was de gemeente Sluis aan de beurt. De kinderen renden 70 kilometer in estafette langs de scholen uit de regio. Dit deden ze om geld op te halen voor de palliatieve zorg. Dit geld ging mee naar de grote Ropa-run. Voor Frank, die ieder jaar meeloopt van Parijs naar Rotterdam, is hier in Zeeuws-Vlaanderen meedoen net zo belangrijk. Zeker, weet je, doordat wij zelf ook meedoen, stimuleren de kinderen ook. En onderweg, we komen veel kinderen tegen. Dan is even naast ze lopen en even vragen hoe het gaat en aanmoedigen. Voor de kinderen is het een onvergetelijke dag. En wat ze het allerleukst vonden... Tussenstoppen. De gezellige sfeer. Ja, de auto vooral. Gezellige sfeer. En hoe maken jullie dan die sfeer? Muziek en veel Gewoon, ja, we zetten een beetje de muziek een beetje hard, dus ja, dat was wel leuk. aanmoedigen. De stops. Ja. En de finish ook wel, hè? Ja. En de start. En wat maakte dat dan zo leuk? Gewoon dat iedereen ging roepen en juichen en al. Ja. Ja? Ik ben gewoon voor een dagje een beetje met elkaar zo. Zonder gezeik en gezeur. Superleuk om te doen. Laatste jaar natuurlijk, dus gaan we ervoor. Hè. En wat was het allerleukste van vandaag? Het rennen natuurlijk. En al dit rennen is volgens Frank zeker niet voor niets geweest. En wij hebben een goede kans dat we dit jaar van alle 220 teams het team met de hoogste opbrengst zijn. Wij gaan voor €150.000 dit jaar. En de kinderen die hier aan meedoen, die hebben daar allemaal in bijgedragen.